Hier zit de aandrijving. Zo. Hier hebben we de achteras, die ligt nog even op de plaat. De plaat moet nog korter snijden. De versnellingsbak. Daar lopen de riemen naar de motor. Ik ben waarschijnlijk weer een deel kwijt. Ik heb de versnellingsbak op de plaat gezet. Stel dat hij de verkeerde kant op draait, kunnen we heel de plaat omdraaien, draaien we de as om en dan draait hij de andere kant op. En dan hebben we ook nog ietsje meer lengte, zou de motor zelf nog een stukje naar voren kunnen. Dit zijn de platen waar de as aan vast zat. De as. Zie dat dit best wel wat speelt. Ja, kijk eens aan. Zo. I just can't let you go. God knows that I've tried to. I was the only one. Like to. You made this mess and left me with pieces. Now I burn all the bridges between us. Nog 6 centimeter. Achter bij de as 5, wordt ongeveer 5 centimeter hoog.
zal die... Dan moet ik die doen, die is natuurlijk makkelijker. De andere... Er hier de motor tussen, deze is al een beetje zo gekanteld komen te zitten. Fout moet nog een keer afgehaald worden of de motor gaat ermee vast. Hier. De deur moet even wat anders komen te zitten natuurlijk. Misschien halen we wel veel langere kabel. Ja, ik denk toch dat we het stuurgedeelte omdraaien. Of ja, het omdraaien, dat de stuurstangen andersom komen zitten. Ik kan de motor nog een heel klein stukje naar voren toe. Dan heb je net wat meer ruimte voor de achterkant. Dan kun je een soort van dashboard maken. Ja, eens kijken hoe we het stuursysteem naar elkaar gaan pakken. Maar ik vind het verdomd kick. Hier een gaspedaal, hier een rempedaal. Hier gasrem. Hier de koppeling. Moet allemaal nog vastgezet natuurlijk worden natuurlijk. Maar